Het genootschap voor het gebruik van het Dokkumus is op zoek naar bijnamen van inwoners van de stad. Het genootschap had intussen al een paar maanden een website online www.dokkumus.nl. En daar staan allerlei gegevens en aardigheden over het Dokkumerstad, over poëzie, over verhalen en boeken die er binnen. En ook over proberen wij daar een Dokkumer woordenboek vast te leggen. Dus het Dokkumers is een spreektaal en wij proberen het stads nou vast te leggen dat mensen, omdat het steeds minder praat wordt. Het genootschap kreeg het intussen help van tientallen Dokkumers die het assisteren om de taal op de kaart te houden. We hebben 30 tot ongeveer 30 metkijkers en metlezers hebben wij. En dat zijn mensen die helpen ons om te kijken hoe bepaalde uitdrukkingen in het Dokkumers deen worden. En wij sturen ze regelmatig mailtjes en dan hebben we poltjes op de website staan. En dan klikken ze aan, is het heet water of is het hietwater, is het taalbeleid of is het taalbeleid in het Dokkumers, dat soort vraagjes. En dat wordt dan opgenomen en dan slaan we dat op in ons digitale Dokkumer woordenboek. Er wordt regelmatig wordt het wel bezocht en de metlezers en metkijkers die vullen de poltjes in. En we hebben ondertussen de eerste letter hebben we klaar, dus de A van de zelfstandige naamwoorden die is nou klaar. En dan gaan we verder. Maar we hebben ondertussen ook wat andere nieuwe activiteiten met het taal. En dat zijn dus de Dokkumer bijnamen. Ik had al jarenlang een heleboel liedjes met bijnamen van oud-Dokkumers. En dat werden er steeds meer en ik dacht, daar moeten we wat met. En nu hebben we het genootschap voor de Dokkumers gezegd, nou dat is de plek, daar kan dat mooi op. Dus we hebben zo'n 850 bijnamen van Dokkumers gevonden. En die zijn allemaal wel van de vorige eeuw. Dus van 1900 tot eind 1900 ongeveer. Er binnen nou ook nog steeds bijnamen in Dokkum, maar die hebben we nog niet op een website. Maar we houden even een apart lijstje bij waar die namen op kennen. Zodat we voor de toekomst die namen ook weer publiceren kunnen. Maar dat willen we niet doen nou de mensen nog in Dokkum rondlopen. De mensen die een bepaald beroep hadden, dan had je bijvoorbeeld Baas Snel, dat was een aannemer. Je had de profeet, dat was een dominee. De baalpriester, dat was een man die verkocht jute balen. Dan hadden we Harm Suppenbrei, de melkboer, Ed Staske, de postbode. Maar je hadden dus ook weer mensen die zagen er wat vreemd uit of zo. Dus dan hadden we Gerrit met de bult, Jan met de kont. En we hadden Dikke Jikke, Antje Slaphansje hadden we. Albert Neuske, Mooie Marie, was er ook in Dokkum. Skele Griet, Lange Jelle, Lena met de snor, Tjesse Knoest.